Om zo'n race zelf te mogen meemaken, dat is voor een zeiler een fantastische ervaring. De Maasplassen verlenen zich uitstekend voor dit soort internationale zeilwedstrijden. Een van de best bewaarde geheimen in Limburg, dat zijn de Midden-Limburgse Maasplassen. Watersportgebied zo groot als in Friesland, leek ons een fantastisch idee om daar een internationale zeilregatta op te organiseren met teams uit België en Nederland. De Internationale Sail is een samenwerking tussen Maas en Roer, Connect Limburg en VVV Midden-Limburg. De wedstrijd speelt zich af in het Maasplassengebied, een gebied wat grensoverschrijdend is tussen Nederlands Limburg en Belgisch Limburg. En er zijn nog te onbekend. We hopen er onder andere met deze zeilwedstrijd en Maasplassen-nautiek de Maasplassen nog meer op de kaart te zetten. De eerste internationale zeilregatta werd gezeild in supersnelle J70 zeilboten. Een J70 is een enorm wendbaar en snel schip. Men noemt het niet voor niets de Formule 1 onder de zeilboten. Het is een prachtige open boot die snel is, die het gevoel van zeilen geeft. En die gewoon een meerwaarde biedt met zeilen, omdat je gewoon samen moet werken. Internationaal Sail is een onderdeel van het Maasplassen Nautiek Weekend op 24 en 25 juni. Het is een fantastische dag waarbij we heel veel internationale teams samenbrengen. 18 in totaal. Vol is vol. Samenwerken op het water, dat maakt pas echt verbinding.